De toekomst van werk. Klinkt misschien wat griezelig, hè? Toch hebben we allemaal wel een idee over hoe werk er straks uit gaat zien. Interactieve objecten overal waar we kijken. Toepassingen die voortdurend verbonden zijn, verwerkt in onze kleding en meubels. Overheersing door robots. Oké, misschien geen overheersing. Maar hoe de toekomst van werk er ook uitkomt te zien, het start nu. Hier, vandaag. Aangejaagd door de groei van social, mobile, cloud, analytics en de groeiende behoefte om altijd toegang te hebben tot informatie, overal zet technologie onze manier van werken op zijn kop. Terwijl slimme groei, aangewakkerd door de digitale economie, een van de drie topprioriteiten is van de 2020-strategie van de Europese Commissie. Bij RICO geloven we dat we ons vandaag al kunnen voorbereiden op hoe we over 10 of 20 jaar willen werken. Door de digitale mogelijkheden lost onze bestaande manier van werken langzaam op. Het wordt flexibeler, persoonlijker en creatiever. RICO ziet twee duidelijke toekomstrichtingen voor organisaties. De eerste is maatschappelijk georiënteerd, een duurzame voedingsbodem voor creativiteit, samenwerkingsverbanden en innovatie. De andere gaat over automatisering, efficiëntie en standaardisering van werkzaamheden. Kijk, vanzelfsprekend zal geen enkel toekomstig bedrijf uitsluitend flexibel en creatief zijn. Net zo min als dat een bedrijf straks volledig geautomatiseerd is. Maar het is duidelijk dat organisaties er goed aan doen om zich voor te bereiden op de toekomst van werk. Liefst vandaag al. En dat kan zo. 1. Analyseer bestaande processen, technologieën en manieren van werken. 2. Digitaliseer informatie en bespaar kosten. Verbeter de productiviteit en vergroot het concurrentievermogen. 3. Maak tempo en vergroot je voorsprong door samen te werken met een ervaren expert. Door slimme digitale oplossingen te gebruiken, thuis, op school, onderweg en op het werk, organiseren we informatie effectiever, werken we duurzaam samen, veiliger en tegen lagere kosten. Zo gaan we niet alleen anders werken, maar ook beter leven.